Nou ja, als u zoekt op de Frieske vlogger, misschien wel hoor. Ik moet natuurlijk altijd even checken of het er wel in komt. Hè? Het moet natuurlijk wel interessant genoeg zijn. Dan lopen we gewoon door. Geweldig. Hartstikke leuk dat we just naar de Frieske vlogger. Mijn Joby Stick Gorilla pot, dit ding. Die wil een keer eerder kapot. Dus eerder een Gorilla kapot. Dus ik moet weer even naar de camera express staan om wat dingen voor om te brengen. Ik ben al even van die lietse segmentjes. En dat plastic dat brekt dan of zo. En daardoor kreeg je een soort van lampootje kreeg dan. Een lampootje, hè? Scooterlesje denk ik. Bent u toerist? Ja. Nou, echt het oude gedeelte van Ljouwert. De Lietse Kerkstraat en de Grote Kerkstraat. Doe maak je er een foto van? Jazeker. Ja. U bent van de Leeuwarder. Sorry? U bent van de Leeuwarder Courant? Nee, of, ik ben de Friese vlogger. Dan lopen we gewoon door. Hij is 18. Hij kent 16 worden. Oh. Dus dat is nog een keer de helft. Hè? Zit je er nog in ongeveer? Nou, zat je ook het net? Ik snap er niks van, joh. Dit is omheen, zo. Zo. Jongen. Yes. Het kan best wezen dat dit filmpje via de YouTube première sjost. Dus dat betekent dat het videootje dan live met mij sjost. En haast een mooi chatten naast en zo. Vies dat nou hartstikke leuk? Druk dan vooral even bij het abonneren, of naast het abonneren denk je, op het beltje. Want dan krijg je namelijk een melding op het moment dat er een première start, of misschien de volgende dag van start gaat. En dan mist dus nooit weer een première. Versteer je ook Fries? Nee. Nee? Nee. Waar komt u vandaan als ik vraag mag? Want u klinkt niet, ook niet Fries. Nee, we zijn niet Fries. We zijn Belgisch, Vlaams. Ja. Oh, maar u bent hier dus als toerist? Toerist, hè? Ja, natuurlijk. Ja, het is omdat jullie dit jaar dan de culturele hoofdstad zijn. Ja. Het is dan een trekpleister en dan zeggen we van nu moeten we toch eens wat meer rijden dan een uurtje tot in Middelburg bij wijze van spreken. Ja, dus ja. nu gaan we eens tot hier. Hè. Waar houdt u van? Voor vanavond een goed lokaal restaurant. Shoddy staat wel goed aangeschreven. Eindeloos. Ja, je moet er meestal wat helpen, hè? Want ik bedoel, ja, als je zelfs ergens komt, weet je nooit west binnen. Dan is het altijd goed om een local te vreten. Want vaak weet die toch het, ja, die weet wat beter dan. Heel grote groep mensen, kom ik in een keertje. Ja. Wat ben je moet doen? Wat voor groep is het? Kijk, hoe moest u bij deze groep aan? Arbeidscentrum komen we weer. Sorry? Arbeidscentrum Sneek? Wij hebben vandaag een groepsuitje met de Groenlijn. Leuk. En dan gaan De we... Groenlijn? Ja, zo heet het ja. Groenlijn. Groenlijn. Dat is een afdeling. Dan denk ik eerder aan schoffelen en scheppen. Nee, dat is... Dat mag je jezelf doen. Dat mag ik zelf doen. Maar je bent dan wel eens aan het werk? Ja, En, soms. en wat maakt je hem dan? Wat doe je hem dan? Kransen plakken. Kranten plakken? Kransen. In de verschillende werk. Verschillende werken. Ja, Oh, kranten, in de kransen, Groenlijn. sorry, kransen, Ja, plakken. ik werk op de Groenlijn en dan Ja. soms help in de keukenbakkerij. Oh, leuk. Lekker ook. In de keuken. Ben je een goede kok? Ja hoor. Ja? Ik kan een lekker appeltaart bakken en inpakken en alles. Is er wat te doen dan? Want gisteravond, heel laat, om 11:30, toen was er ook die boot, die ging hier door. Die boot, welke Ja, om bedoel je? 11:30. Nou, die kano's. Oh, dat is misschien Met die een roeiwedstrijd roeiers. is. Ja, maar gisteravond om 11:30. Oh, zo laat Ja, nog? zo laat. Een We waren nachtrace. denk ik aan het oefenen hoor. Was het misschien een nachtrace? Ja, daar zat de dubbel in, een stuk of Oké. 8. En 1 achterop. Ja, u gaat er vandoor? Ja. Hoi. Kijk, had ik niet zo staat dat hele zaakbank staat. Ja, ik zag wat nieuws. Ja. Ja, en toen heb ik deze op de kop kunnen tikken voor €450. Ik kan 350 kilometer op één tank. 350 kilometer op één tank? Goedkoper dan scooter gewoon. Scooter sta je 3 keer in de week bij de tank, deze maar 1 keer. Ja, dat is echt waar. Ik kom waar ik wezen moet. Nou, dan krijg ik het gorilla potje weer even inleveren. Hier wordt weer opgestuurd en dan, nou, als het goed is, dan komt er weer een, nou ja, ik hoop repareert we weer om vanzelfs. Of we krijgen een niet. Vorige keer kreeg ik gewoon een niet. Nou, ondertussen kan ik hier nog even een beetje roesje hier in de camera expres dat ze nog wat leuks voor me hebben. Maar in principe haak ik eigenlijk alles wel. Ik ben een zeer tevreden man wat dat onbelangrijk. Geweldig.
Hartstikke leuk dat je naast naar de Friese vlogger. Oostmeersjen, abonneer je dan en dan doen wij. Ja. Geweldig.